Dag dames en heren, van harte welkom bij Venray in Bedrijf op locatie. Op 9 januari wordt weer bekend welk bedrijf er met de Venray's Ondernemersprijs aan de haal gaat. In een ongetwijfeld uitverkochte schouwburg presenteren 8 kandidaten, CQ-ondernemers, zich aan het publiek. Dit publiek bepaalt uiteindelijk wie er met de Rabobank Publieksprijs aan de haal gaat. Een vakjury bepaalt uiteindelijk wie de Loek Nelissen-prijs mee naar huis mag nemen. Een dergelijk evenement vergt de nodige organisatie. Met deze reportage willen we een kijkje achter de schermen van de organisatie geven. Hoe gaan dingen in hun werk? Wat wordt er van de kandidaten verwacht? Wat doet de jury? En hoe organiseer je zo'n avond voor een bomvolle schouwburg? Tussen de bedrijven door presenteren de 8 kandidaten zich alvast middels een elevator pitch. Op 9 januari krijgen ze 4 minuten, bij ons slechts eentje. Hier de eerste kandidaten. Heeft u wel eens op de A2 gereden, richting Amsterdam of Den Bosch? Dan heeft u vast wel de geluidsschermen langs de weg gezien, die van beton zijn, met het vogelperspectief in de betonnen geluidsschermen. De houten mallen voor die betonschermen, die hebben wij hier in Venray gemaakt. Een van onze specialiteiten is het bouwen van deze houten mallen voor de betonproducenten. We zijn er dan ook bijzonder trots op dat architecten, opdrachtgevers en vooral betonproducenten roepen: als het moeilijk is of als het groot is, dan moet je in Venray zijn. Naast deze houten betonnen mallen maken wij ook prefab timmerwerk. Dan moet u denken aan geïsoleerde houten wanden of houten daken, die we dan prefab hier maken en naar de bouwplaats brengen. Ongetwijfeld kent u misschien de Floriade 2012, waar we vorig jaar maar liefst 35 houten paviljoens hebben gebouwd voor de eigen organisatie van de Floriade. Een voorbeeld van prefab timmerwerk. Wij timmeren al 75 jaar aan de weg en daar zijn we bijzonder trots op. En waarom wij de Venrayse Ondernemersprijs moeten winnen? Nou, als er ergens een succesvol team is, dan is het wel hier in de fabriek. Zeer complexe mallen, die bouwen wij in overleg met architecten, constructeurs, adviseurs. En iedere keer zorgen we er weer voor dat we dat met een goed resultaat beëindigen. Niet voor niets timmeren we al meer dan 75 jaar aan de weg. En dat is onze slogan: Verhoeven Timmerfabriek, goed in vorm. Kunt u zich herinneren dat in 1992 er een Deens camping-elftal was wat Europees kampioen werd met voetballen? En dat de Nederlandse tennisser Martin Verkerk in 2003 in de finale stond van Roland Garros. En Jody Bernal in 2000 een nummer 1 hit had. Zo zie je maar weer, er kunnen gekke dingen gebeuren in het leven. Net zoals onze nominatie voor de Venrayse Ondernemersprijs. Want ik hoor u denken, waarom zijn die 2 gasten genomineerd voor die ondernemersprijs? Ik heb nog nooit iets van ze gehoord. Maar dat zou toch anders kunnen zijn, misschien heeft u wel eens wat van ons gehoord. Ja, want Line29 maakt muziek voor tv en radiocommercials. Bijvoorbeeld voor Adidas, Heineken, Volkswagen, Nike doen we ook. André Lon. Ja, en ook Ede toiletpapier. En Duitse voetschimmelreclames hebben we ook muziek voor gemaakt. Maar ik weet niet of dat zo'n goede reclame is. Desalniettemin allerlei dingen, tv- en radiocommercials waar we muziek voor maken. Maar over muziek moeten we eigenlijk niet te lang praten, daar moeten we naar luisteren. Zeker. Kijk anders eens even op onze website www.line29.nl. Daar kun je zien wat we zoal doen. Tot zover deze reclameboodschap van Line29. Nou, die dus ook. Dat waren de eerste kandidaten. Verhoeven Timmerfabriek, genomineerd door Industriële Club Venray, en Line29 uit IJsselstein, genomineerd door de VZO. Det, kun jij iets vertellen over de organisatie van de ondernemersprijzen? Ja, ik vind het wel leuk om eerst even te vertellen waarom het de Loek Nelissen-prijs heet. Ja. Dat is namelijk genoemd naar Loek Nelissen. Loek Nelissen, dat was een ondernemer die in Venray kwam na de Tweede Wereldoorlog en die eigenlijk hier kwam voor de wederopbouw. Maar al snel had hij zoiets van: het gaat niet alleen om bouwen, maar ook om scholing en onderwijs en arbeid en sport en gezondheidszorg. Dus dat was een hele ondernemende man voor Venray. Dat hebben Leontien Scheffers en Victor Wijs opgepakt om hem te benoemen als voor de prijs. Dus, en hun zijn begonnen met een nieuwjaarsreceptie te organiseren samen met die prijs. Daar is de Rabobank Publieksprijs bijgekomen. Over welk jaar praten we dan? 2003. Oké.
Ja, en hoe komt zo'n nominatie nou tot stand? Nominatie in april beginnen wij met te brainstormen, dus het comité samen met de jury. En het comité, dat is Delien van den Munnikhof en Rob van Lieshout, die doen samen Bekende programma. namen. Ja, precies. Zeker Rob Vos geworden. Zo is het. We hebben de carnaval erbij. Dan hebben we Remco Slachter, die doet de jury, die is coördinator van de jury. Chantal Scheerders is secretaresse en Loes Kessels doet de PR. Daar gaan de voorzitters in hun achterbank kijken. De ondernemer moet goed zijn, dus het moet een goede ondernemer zijn. En het thema is aanvullend daarop. En dat lukt dan ieder jaar weer. In september stellen dan de voorzitters hun kandidaten voor. En hier komen 8 genomineerden uit. En er komen 8 genomineerden uit. 8 is een mooi aantal. We vinden wel, en dat merken we ieder jaar opnieuw weer, dat de ondernemers die genomineerd zijn geweest echt allemaal heel erg tevreden zijn over het traject. Omdat ze zelf weer gekeken hebben naar hun bedrijf. En daar krijgen ze allemaal toch wel weer heel veel energie van. Precies, ja. Maar wat ik me afvroeg, kun je bijvoorbeeld ook 2 keer genomineerd worden? Ja, er zijn ook bedrijven die in de loop van een jaar al 2 keer genomineerd zijn. Het kan dus dat ze steeds bij het thema passen. Het kan ook zijn dat ze gewoon toch heel goed zijn om daar aandacht ook aan te besteden. Dat kan. Maar geen winnaar bijvoorbeeld die daarna nog een keer genomineerd is? Ja, kijk, het is aan de ondernemersverenigingen om dat te doen. Daar beslissen wij verder helemaal niet over. Dus het kan. In de praktijk kan het? Ja. Oké, nou, dankjewel. Graag gedaan. Dit jaar zijn er 8 genomineerden. 2 heeft u er al gezien. Hier zijn de volgende 2. Genomineerd door de OZO is Autoschade Venray uit Oostrum en Van Essen Optiek en Optometrie uit Venray. Genomineerd door Venray Centraal. Ons bedrijf bestaat ruim 25 jaar en is gevestigd op het nieuwe industrieterrein De Voorde in Oostrum. Autoschade Venray is een modern bedrijf met 10 enthousiaste medewerkers met ieder zijn eigen specialiteit. Wij herstellen schades aan auto's en bedrijfsauto's en repareren kleine deukjes zonder te spuiten. Grote schades waarbij de carrosserie vervormd is, kunnen wij repareren met behulp van moderne apparatuur. Het spuitwerk gebeurt in een moderne spuitrookcabine. We doen niet alleen autoschadeherstel, maar we vervangen ook autoruiten en in mindere mate industrieel spuitwerk. Voor onze klanten verzorgen we niet alleen het herstellen van de auto, we regelen ook alles met hun verzekeringsmaatschappij. We regelen zelfs een vervangende auto. Onze kracht is dat wij een familiebedrijf zijn, waardoor wij flexibel zijn en snel kunnen handelen. Onze slogan is dan ook: Autoschade Venray, sterk door teamwerk. Het afgelopen jaar hebben wij ons 5-jarig jubileum mogen vieren. Als we terugkijken op deze periode, zijn wij trots op wat wij neergezet hebben. Een meer dan gemiddeld optiekbedrijf. Wij zien de nominatie voor de Venrayse Ondernemersprijs namens Venray Centraal en ook als een beloning voor het harde werken van het complete team. Naast de standaarddiensten die een optiekbedrijf kan leveren, leveren wij ook optometrische diensten. De komende jaren gaan wij hard werken om de optometrische diensten uit te breiden en aan onze relaties te werken met huisartsen en oogartsen. Zodat wij in 2018 bekend kunnen staan als de opticien in Venray die de beste oogzorg levert. Om dit te kunnen bereiken is het benutten van de kwaliteiten van medewerkers en een sterk netwerk cruciaal. Leveranciers, het collectief van zelfstandige opticiens, kortom samenwerken. 2 zien meer dan 1. 3 weten meer dan 1. En wij zijn meer dan 1 optiekbedrijf. Remco, wat wordt er van de kandidaten verwacht? Nou, tijdens het jurytraject wordt van die kandidaten verwacht dat ze hun bedrijf natuurlijk op de beste manier presenteren. Zichzelf presenteren als ondernemer. En natuurlijk een toelichting geven waarom dat ze goed aansluiten bij het thema van dit jaar. En wat is daarin de rol van de jury? Trouwens, eerst even, wie zijn dat, die mensen? Ja, de jury bestaat uit 5 personen. Ja. Bestaat uit Jan Thomassen, Wilma Manders, Harry Klevers, Antoine Wintels en Hans Gillissen, de burgemeester, is voorzitter van de jury. En wat is de rol van die jury precies Nou, in het hele traject? Ja, de jury die beoordeelt de kandidaten op een aantal vaste punten. Dat zijn een 8-tal vastgelegde punten. Dat is bijvoorbeeld de organisatie, de marketing en de sales, de innovatiekracht van een onderneming, de toekomst, de kansen en bedreigingen. En natuurlijk het thema van dit jaar.
En de jury die bekijkt eigenlijk hoe elk bedrijf aansluit op elk van die individuele punten. En dat doen ze in 3 verschillende stukken. Ze doen dat op basis van de schriftelijke bedrijfspresentatie die de kandidaten inleveren. Ze doen dat op basis van het bedrijfsbezoek. Want 2 van de juryleden bezoeken elk bedrijf. En ze doen dat op basis van wat we noemen de jurydag. Dat is een korte presentatie van ongeveer 20 minuten. Waar alle kandidaten nog een keer terugkomen voor de voltallige jury. En daar nog eens een keer heel kort en mondig vertellen wat hun bedrijf nou eigenlijk is. Waar de kracht ligt van hun bedrijf. En waar hun onderscheidend vermogen eigenlijk ligt. Oké, dan hebben we dus over het comité gehad, we hebben over de jury gehad. Natuurlijk de hoofdrolspelers, de kandidaten. Ja. Wat is jouw taak in het hele geheel, in deze organisatie? Ik ben jurycoördinator. Dat houdt in? Dat houdt in dat ik het contact heb tussen alle genomineerden en de jury. Dus ik ben ervoor verantwoordelijk dat alle kandidaten op de hoogte zijn hoe het traject precies loopt, wat er van ze verwacht wordt. Ik maak de planningen voor de bedrijfsbezoeken. Ik ga mee met alle bedrijfsbezoeken. En ik zorg ervoor dat de planning en de jurydag georganiseerd wordt. Oké, nou duidelijk. Dankjewel en heel veel werk, begrijp ik zo. Ja, ik wens jou heel veel succes. Dankjewel. Dankjewel. We gaan even kijken hoe het bij de genomineerden is. Ik ben inmiddels 7 jaar eindverantwoordelijk voor Bouma Jansen. Een bedrijf wat zich vandaag de dag presenteert als een regionale bouwer, wat gaat voor de beste prijs-kwaliteitsverhouding. Bouwen kunnen er vele, maar het gaat uiteindelijk om het creëren van de meeste waarde voor de klant. Investeringskosten voor een gebouw zijn belangrijk, maar ook de exploitatiekosten. De doorlooptijd om een gebouw te realiseren en met name ook de tijd die klanten er zelf aan moeten besteden, zijn in toenemende mate reden om voor Bouma Jansen te kiezen. Wij noemen dit het nieuwe bouwen. Samen met een team van eigen medewerkers, maar ook met de vaste kern van onderaannemers en leveranciers, zijn wij in staat om de klant maximaal te ontzorgen. Uw afspraak is onze afspraak en daar kunt u ons aan houden. Kortom, Bouma Jansen is de ideale teamplayer voor uw prestatie. Welkom bij ons in het trefpunt in het mooie dorpje Gijsrij. Een van de mooiste dorpjes van de kerkdorpen Venray. Wij zijn eet- en drinkcafé Het Trefpunt. Hier kunt u terecht, alles wat in de naam al zegt. Wij staan voor verse producten, van in de keuken tot aan de sauzen worden zelf bereid, tot aan de mayonaise. Hiervoor is onze chef-kok Frans Hendricks verantwoordelijk. Samen met ons jonge team werken wij aan dat mensen hier zich thuis voelen. Voor een stukje fly welkom zijn, voor een diner, voor een lekkere lunch. Bij ons in het Trefpunt. Vanuit het Trefpunt steekt u de weg over en dan komt u bij Zaal de Kei. In Zaal de Kei hebben wij 2 zalen. U kunt daar terecht voor feesten en partijen, voor bedrijfsmatige vergaderingen en natuurlijk ook faciliteren wij vergaderingen voor ons dorp. Ook huist onze kookstudio in Zaal de Kei, Kookstudio de Kei. Daar hebben wij het kookarrangement Flansen en Schansen. Dit is een kookarrangement vanaf 8 personen, waar vooral de gezelligheid en het lekker eten voorop staat. Wij hopen u een keer terug te zien in Zaal de Kei of een Trefpunt in Gijsteren. Dat waren kandidaat nummer 5 en 6. Bouma Jansen, genomineerd door Business Vision. En Eetcafé Het Trefpunt, die genomineerd is door de Koninklijke Horeca. Tijdens de avond van de ondernemersprijzen mogen de kandidaten zich 4 minuten presenteren. Delien, hoe ziet de avond eruit? Wat is het programma op 9 januari? Nou, op 9 januari beginnen we om 8 uur. Het is een vrij strak programma tot 10 uur. En in die tijd presenteren alle kandidaten zichzelf voor 4 minuten aan het publiek. In 4 minuten tijd presenteren de bedrijven zich, vertellen ze wat ze doen als bedrijf en hoe het thema teamwork past in hun onderneming. Dat moet in 4 minuten? Dat moet in 4 minuten gedaan worden. Dat is vrij strak. Er wordt ook een wekker staat erbij, dus iedereen kan precies de tijd in de gaten houden. Nadat alle bedrijven zich gepresenteerd hebben, is er een vakjury die dus de rapporten gaat voorlezen van de resultaten van het hele traject wat ze al gelopen hebben. Ja. En ondertussen worden de stemkaarten van het publiek uit de zaal worden geteld achter de schermen. Dat is die Rabobank Publieksprijs? Dat is de Rabobank Publieksprijs. Ja.
Aansluitend is er een hele leuke act. We hebben dit jaar weer een ontzettend goede act gevonden. Mag je al iets zeggen? Of? Nee, nog niet. Maar hij sluit aan op het teamwork thema. En als die act voorbij is, 20 minuutjes later, dan worden de beide prijzen, de Loek Nelissen prijs en de Rabobank publieksprijs, bekendgemaakt. En daarna is het volop feest in de zaal, want dat is de nieuwjaarsborrel van de ondernemers. Oké, dankjewel en heel veel succes ook jij met de organisatie op 9 januari. Dankjewel. Een bijzondere avond dus. 9 januari aanstaande. 8 genomineerden, 2 prijzen. U heeft van ons nog 2 genomineerden te goed. Namelijk Thijs de Drost uit Leunen, genomineerd door Agribusiness, en Dekkers Tweewielers uit Wansum, genomineerd door MKB Limburg. Wij zijn Thijs de Drost. Wij bemiddelen en verhandelen biggen, zeugen en vleesvarkens tussen zowel de biggenproducent, de vleesvarkenshouder als de slachterij in het binnen- en het buitenland. In 2008 zijn we de samenwerking aangegaan. Wij, de gebroeders Thijssen, Geert en Rob, met Gerard en Ans Drost. Door deze samenwerking zijn we erin geslaagd om door te groeien in deze krimpende varkenshouderij. Door snelle betaling en juiste begeleiding zorgen we voor een optimaal bedrijfsresultaat voor onze klanten. Door onze investering in het geconditioneerd vervoer, dat wil zeggen het voorverwarmen van de wagens, een automatische ontsmetting en een constante temperatuur voor de dieren onderweg, komen de dieren in een optimale conditie aan bij onze klanten. Wij en onze medewerkers staan dag en nacht voor onze klanten klaar. Kortom, een onmisbare schakel in deze professionele varkenshouderij. In 1991 is mijn vader en moeder hier begonnen aan de postbaan in Wansum met een tweewielerzaak. Inmiddels 8 jaar geleden heb ik samen met mijn moeder, na het helaas veel te vroeg overlijden van mijn vader, de zaak doorgezet. Toen hadden we 1 leerlingmonteur en inmiddels zijn we uitgegroeid tot een enthousiaste club medewerkers van 14 man. Mijn vader had service en kwaliteit hoog in het vaandel staan. Die gedachte zetten we ook elke dag voort. Elke klant die hier binnenkomt moet met het best passende product en een fijn gevoel de zaak weer verlaten. We bieden een breed assortiment in vele soorten en maten. We zijn gespecialiseerd in de elektrofietsenmarkt, maar bieden nog veel meer. Van kinderfiets tot vakantiefiets, bakfietsen, maar ook in het race- en ATB-segment bieden we onderscheidende producten. Tevens proberen we ons te onderscheiden met diverse andere toegevoegde waarden, waaronder bijvoorbeeld een gratis haal- en brengservice, het volledig aanmeten van de fiets en sinds dit jaar nieuw een onderhoudscontract voor elektrisch fietsen waar we de klant volledig mee ontzorgen. Graag nodig ik u uit bij ons in de winkel waar de koffie altijd klaar staat of kijk voor meer informatie op dekkerstweewielers.nl. 8 kandidaten, maar slechts 1 of 2 daarvan gaan met de prijs aan de haal. Die krijgen alle eer en glorie, inclusief een optreden in Venray en Bedrijf aan tafel. Maar u ziet, het organisatie, kandidaten, jury en presentator, ze zijn er allemaal klaar voor. U kunt erbij zijn en u kunt naar kaarten informeren bij de ondernemersvereniging waar u bij aangesloten bent. Pelemaas TV zal op zaterdag 11 januari een speciale uitzending aan de Venrayse ondernemersprijzen wijden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot de volgende keer bij Venray en Bedrijf op locatie.